Maar hierbij deel ik u mede dat ik per direct mijn functie ter beschikking stel en terugtreed als voorzitter van SC Heerenveen. Neffens van der Wiel binnen de meisken die net de club maar haar cel centraal stellen. Daardoor wie het voor hem onmogelijk om zijn werk te doen. Elise Twaanjelien begon er als vastzitter en er is dus Joert een eind aan kwam. Het is een dubbel gevoel en met pijn in het hart. En dat is ik zo. En dat is een gevoel bij we heel veel mooie dingen die we heel veel mooie mensen kennen leert. Een fantastisch diertje gewoon mijn wander. En het is geen afscheid, het is terugtreden. Een afscheid komt je in het weg. We blowen de club trouw en we blowen komen op een gegeven moment. En we helpen kunnen ze, we helpen blowen. Van der Wiel verwacht het nou dat oorleden van het Dijkster bestuur ek opstappen. Daar gaat ek Foppe de Haan van uit. Hij vindt het besluit van der Wiel dapper. Als Jelko voort is, dan neem je aan dat de oren ik voortgaan. En dan begint het opnieuw. En dan kan je het positief maken. Dus dan kies je nieuwe mensen, je kan de structuur misschien een beetje bijstellen. Nou ja, maar in ieder geval dan zit er dynamiek in, zit er beweging in en komt er nieuwe energie vrij. Nou ja, dat is het allerbelangrijkste. Clubicoon Foppe de Haan en Riemer van der Velde hadden nog bezocht de conflicten binnen het bestuur op te lossen. Maar dat slagen net. Van der Wiel vindt dat gewoon mensen binnen de club hem min behandelen ha. Dat beeld herkent ek Foppe. Jelko is ik een aantal dingen in de scorescout die naar mijn idee absoluut net konden en ik net wien. Dus die is een beetje de dupe worden van de omstandigheden. Nou, dat vind ik wel heel jammer. Maar Jelko had absoluut wel beschering gehad. De oud-vastzitter hopen dat de rest nou gauw weer omkomt bij Heerenveen. Hij maakt hem nog wel zwaar over de sponsoren. Nu Van der Wiel opstapt is, vertrekken zij mogelijk ek. Ja, daar ben ik wel benauwd voor, maar dat hoop ik dat ze net door. Ik hoop dat ze mijn wander de schouders onder deze club houden. Het is net deze club die deze situatie veroorzaakt had. En dat klinkt heel gek, maar het zijn een aantal mensen die deze situatie veroorzaakt hebben. Dus ik hoop hier net dat de sponsoren voor het kan hebben. De volslijne verklaring van Jelko van der Wiel en de reactie van Foppe de Haan binnen weer om te vinden op uw website.